Nienke, wie altijd toch fanatiek aan het sporten. Vooral draven en hutfietsen die ze graag. Tot 3 maanden in Australië. Hier wordt er iets waar Nienke een aantal maanden net sporten kon. Wat dat wie? Ik ga het nou naar vreten. Nienke hield van bern en daarom besloot ze om na haar studie als au pair werkje te gaan in Australië. Maar toen sloeg het noodlot daar. Ze werd onreden door een auto, werd Ros in coma lei en ernstig woenerekken. Het resultaat wie een enkele reis waarom naar Nederland. De leeft voor bern bleun. En nu Nienke weer de orde is, werkt ze bij een gezin waar ze medische zorg verleent om baby Maaike. Wat is die 180 graden moment? Nou, dat wie dit hier in Sydney eigenlijk. Dus ik ben er op reis en daar heb ik een ongeluk gehad. Ja, waar terug mijn leven eigenlijk wel een beetje verloren is. Hoe ging dat? Kun je dat eens vertellen? Nou, ik ging op een joen zo'n spinningles doen. Eigenlijk de eerste sinds ik daar weer. En ik doe weer wat meer in sporten daar. En nou, ik kreeg die spinningleshand en ik roemde waarom naar huis. En ja, toen op een bepaald kruispunt, eerst dat ik oerstek en dat ik naar links zag en dat ik dus die auto op mijn oudje gekomen. Dat ik wel toen dacht van, nou, dit is het. Echt wie? Dat wist je? Dat herinnert je ja, nog? Dat ging me dat staat die auto in zegt. Ja, dat is echt zo'n filmmoment. Dat is echt dingen van, wow, dit is het gewoon. Dat die direct echt herinneren van dit is het? Ja. Ja. Oh god. Ja. Blijf dus ook helemaal alleen nog in het ziekenhuis. Op het intensive care, niemand, niks om je heen, nee. Ja, het is zulks gebeurd waar je goed les bij je familie was, je vriend. En, dat kind dan net? Nee, ik heb wel echt 6 dagen lezen gewoon, dus ja. Via Facebook hebben ze het eigenlijk al lezen, omdat die mem zo leuk is om dat erop te zetten. Is het net even chillen? Ja, ik kan het wel even chillen. Voor de vrienden van Nienke Kuipers wil ik, Marijke Kuipers, even mededelen dat Nienke een ernstig ongeluk heeft gehad. Ze is aangereden op de fiets vanavond en ik ben gebeld door haar hostmom over dit rot bericht. Ook ben ik er vanuit Sydney gebeld door het hospitaal en van wat ik heb begrepen heeft ze een uitstulping in de hersenen en een gebroken bekken. Ze ligt op de intensive care en wordt slapend gehouden. Ze hebben ons natuurlijk rot geschrokken. Via Facebook zal ik jullie op de hoogte houden. Jemig. Ja, jouw 60 reacties. Dat had hij wel goed in, al die lieve reacties. Ja, zeker weten. Ja, het zag voor de mensen moet je denken. Jemig, ja. Ja, dat is echt heel veel. Dat hij ook, ja, dat lijkt me ook wel dat hij dat wel goed doet. Ja. Als het toch gewoon de hele andere kant van de wereld zit. Ja, en, als dan toch niemand bij je is, dan op die manier nog inderdaad, dat is dat is echt wel heel fijn. Had je toen ooit zoiets gehoord van, dat is het echt hoe die idee ontsnapt? Wat voor gevoel jouwt hij dat? Nou, dat is wel waar toch mijn leven wel heel erg wel 180 graden is verloren eigenlijk. Ja. Door dat besef, dat is echt dat het zou maar deze keer. Ja, je is heel erg wel genieten van het leven juist en zo. En ja, die is dus gewoon al heel oors. Het besef dat het gewoon mooi ook kan wezen, wat joh het kind nog hoor wezen. In één moment. Ja. Nienke haar doel wie om Christ en Outenij in de bikini te vieren. Dit rond droeg het ongeluk heel de oors. Gelukkig is Nienke na 3 maanden revalideren lichamelijk weer heel de kleer. Hoe zegt die leven duurt van als naar Australië kiest? Boos. Ja, toen was ik nog student. Dus ja, studentenleven eigenlijk. Toen was ik wel zeg maar echt, ook een beetje in de kroeg en ja, dat is dan heel ja, iets was nodig, dus heel erg beseft van waarom eigenlijk. Ik ben nou wel veel bewuster rond leven en dat ik wilde echt jongens kies en net meer gewoon maar wat in de kroeg zit onder fun en ja, toen kon ik echt maar dan maar je stap vreun en ook is het toch wel veel bewuster. Maar is dat echt counter Australië? Ja, ongeluk. Ja. Wat had dat steeds maar voor besef bij die? Nou, dat je nou meer bewuste keuzes maakt. Dat je dus, je realiseert sowieso heel erg wie je echte vriend binnen. Maar wist er echt achter kwam? Ja, en ja, ik wil vroeger toch wel, of tenminste ja, voor hen vroeg ik altijd hoe erbij wijzen, niks missen, leuk voelen worden. En ja,
dan kon ik bij spreken met iedereen op stap en dat vond ik al hartstikke leuk. En, ja, nou Allemans vriend. Ja, precies, ja. Ja, ja, heel erg. En hoe denkt dat het nou kwam is dat het ongeluk dat minder hast? Nou, omdat je gewoon beseft dat je in feite dus daar niks van hebben, maar gewoon je echt voor hun wil. En ja, ik hoef niet meer leuk te voelen. Ik ben zoals ik ben en ja, dat realiseer ik me nou dus veel meer. Want was het echt leuk dat die mensen, maar wie is daar vroeger op stap is, dus ja, hadden die vallen liggen? Ja, ja, nou, jij is gewoon niks van. Dus, wat voor gevoel had hij dat jong? Was je verdrietig om best of zo? Dat is toch ja, toen wel, maar je beseft toch wel heel gauw dat het, dat je het er wel bij. Ik dacht dat dit wel dat iedereen me leuk vond en dat ik dan altijd is, zeg maar. En misschien ben ik daar wel wat naïef in, hè. Ja. Ja, zou ik zeggen, ik wil wat erbij wezen en niks missen. En, ik ben nog steeds heel sociaal, maar ja, toen wel heel overdreven misschien. Ja. Is het nou als het ongeluk net hoe is? Denk je dat het echt tot het besef kwam wist? Misschien ooit wel, ja, als volwassen dus denk ik, ja wel. Misschien ben ik nou wat sneller volwassen weer in die zin, ja. Denk je dat er sneller volwassen nou, worden? Denk ik wel. Ja, ik denk wel dat je terug zo'n gebeurtenis wel sneller volwassen worden. En dan zei je echt van dat is nou echt van dag tot dag leeft en gewoon alles eruit haal je. Ja. Is dat voor het ongeluk minder? Nou ja, dat ik niet chicken van het leven inderdaad, maar dan heb ik gewoon zoiets van, oh, dat kun je letten nog wel, of zulke dingen. Stel dingen minder uit nou? Dat denk ik wel, ja. Zoals in mijn baan nou, nou daar vind ik wel echt nou van hier van, dat wil ik nou gewoon doen. Nou Nienke, ik ben nou de hele dag met die op paard geweest. Eigenlijk had ik die mij maken als echt een hele vrolijke meid die mij een glimlach op haar gezicht over haar ongeluk vertelt. Hoe kan dat eigenlijk, dat ze zo makkelijk op praat? Of is dat een beetje sky? Nou, misschien nog iets, maar ik ben sowieso een persoon die heel positief in het leven stiert. En ja, natuurlijk heb ik nog wel die momenten dat ik wel even verder online denk en nou, ik wil zijn emotionele momenten. En, maar die momenten heb ik voor mezelf en dat ik ben gewoon niet net een persoon die dat op stukken gooit echt steeds maar. Nee. En ja goed, ik ben er nog en ik ren wel en ik ken wel van alles, dus ik ging gewoon terug. En, dus het is gewoon wel positief in het leven? Ja, zeker weten. Maar als nou misschien 3 maanden weer waarom in het ziekenhuis is, misschien net toch dat er nou weer zo fit bij is. Nee, zeker niet. Dus de haast eigenlijk al een hele droom weer maken, maar er is nog meer dromen voor in de toekomst. Nou ja, ik heb het sporten nou wel weer het oppakken, dat wil ik wel echt terugzetten. En, ik wil eigenlijk wel wat meer hudraden, dat ben ik nou aan het trainen een beetje. En dan wil ik eigenlijk wel de marathon voor jou. Dat is je weer, hè? Voor de finish en de start. Ja, dat heeft leuk. Nou had ik heel wat verwachtingen wie je maakt. Ja. Maar ja, klopt. Dat heb ik wel in gedachten. En verder? Op het gebied van die werk en nou ja, ik wil wel heel graag blauwe werk in mijn baan en in de zware, dat is wel, dat is wel een passie, dus ik hoop dat ik wel lang zal. Dus, op de marathon van jou het en werk je maar bent. Op een dij is Samma zwanger. Op een dij verliest wat geld. Op een dij stapt de verkeerde bus in en stiert midden in het beeld. Toen zat ik echt van, nou ja, het moet kunnen. Ik moet nu gewoon mijn moment vinden. En ja, uiteindelijk, na een deal, had ik 2,1 miljoen. Dat is natuurlijk anders. De camera's zijn op je gericht. Mijn één blik slaat in hart op haar. Mijn één blik wist toen was toen